Het is een heerlijke woensdagavond in het park bij Kasteeltje Hattem. En een ideale avond om eens lekker in het zwijn te werken. Bootcamp, zo heet deze sport waar deze mensen mee bezig zijn. Dit weekend gaan een aantal bootcampers een wel heel opvallende uitdaging aan. We gaan zondag een monstertocht hebben georganiseerd. We gaan er 7 lopers van iTrail. Die gaan een marathonafstand lopen van Stevensweert naar Landgraaf. Door aangekomen gaan ze 100 keer de langste trap van Nederland doen. Ja, dat lijkt net Snow World. En die gaan ze 100 keer door met 7 man. En dan rennen ze dezelfde afstandje van Landgraaf weer terug naar Stevensweert. En daar weer aansluitend de horen van Jesse. Werd een stuk afgeknipt. Danique is een meisje van 3 jaar, die werd nu 4 binnenkort. Die had een hersentumor. Ze ontdekte wie ze 11 maanden was, die is toen geopereerd. Daarna ging het even goed, maar dan is het teruggekomen, uitzeggingen. En de laatste behandeling dus nog kunnen krijgen, dat is in Amerika of in Zwitserland. Dat is een protonenbestraling. En Jesse hoorde van het initiatief bij haar kapster. En die had toen gezegd van daar wil ik mijn haar van afknippen. Vervolgens hebben we iTrail benaderd en die wil dat met ons mee doen. En zodoende is het initiatief opgezet en zijn we aan het kijken om zoveel mogelijk geld bijeen te krijgen natuurlijk door middel van donaties van bedrijven en particulieren. Dus. Jeroen benaderde mij met het feit van mijn dochter die gaat de haren afknippen. Kunnen we die actie niet wat groter maken? Ja, en dan moet je iets mafs bedenken, iets geks. 2 keer een marathon rennen en 100 keer de langste trap op en af. Ja, dat kwam als een hersenspinsel binnen. En ik dacht van ja, dit moeten we gaan doen. iTrail, dat is een club van mensen die samen sporten om, ze noemen het bootcampen over het algemeen. Maar dat is meer dan dat. Het is niet alleen op de grond liggen opdrukken, maar een gezellige groep mensen die samen sporten. En dat is eigenlijk wat ze elke dag van de week eigenlijk doen. Ik word daar volop gesport achter ons inderdaad. Dit is ongeveer nog een stukje warming-up, denk ik, wat ze nu mee bezig zijn. Ja, dit is de warming-up inderdaad. Dadelijk gaan ze echt helemaal los. Is er nog een speciale voorbereiding voor nodig om zo'n enorme afstand te lopen? Op zich, de mannen die mee gaan doen, die zijn redelijk getraind. We hebben goede begeleiding, er gaat een fysio mee. En je moet zien dat ze 2-3 keer per week gemiddeld hier in het park en daarnaast nog eigen activiteiten doen. Dus we hebben niet speciaal getraind, maar het zijn wel mensen die een beetje geselecteerd zijn op conditie en kracht, zeg maar. Ja. Ja, als het vooral van Danique huurt, dan denk ik dat ze daar alles voor over hebben om mee te helpen. En met dit initiatief hopen we te kunnen doen. Dat is eigenlijk heel simpel, die ouders te ondersteunen, Danique te helpen. En ik denk dat we door met ons steentje bij kunnen dragen. Ja, die trappen, dat zal er behoorlijk inhakken. Dus de terugreis, dat wordt afzien. Maar we doen het voor een goed doel. Een beetje afzien voor het goede doel is geen probleem. Nog heel even naar Jessie. Vindt je het spannend dat de horen eraf gaan? Een beetje. Een beetje, want ze hebben prachtig lange horen, hè? Ja. En wie kwam ze dan op het idee om ze te laten afknippen? Mijn kapster had een putje staan bij haar en toen vroeg ze mij of ik er weer mijn haar af wilde knippen. En wie kort wordt die haar, denk ze? Sowieso wie ik, steek ook eens? Nee, dat is jou wel blij, denk ik. Wie heeft dat dan nog gaat over? Ja. Ik vind het super van dicht dat ze dat doet. Dankjewel. Als mensen meer informatie willen over Danique en over uw actie, hoe kunnen ze dan terecht? Nou, specifiek voor onze actie hebben we een Facebookpagina. Dat is Sterwee voor Danique. Op die pagina zit alle informatie. Daar zijn ook alle renners die werden daar gesteld. Verder de Stichting Kanja Danique heeft zelf ook een Facebookpagina. Dat is, kunt je vinden op Stichting Kanja Danique op Facebook. En ze hebben nog een website.